Lydia Annema hebben we aan tafel zitten. En Geesje die zal haar even een paar vragen stellen over een pittig onderwerp. Toch? Ja, of nou ja, maar Ricky 2 wil we gewoon op praten kennen. Dus vandaar dat we Lydia uitnodigen. Ja, Hè? ja. En Lydia. En de meeste mensen hadden we met een meisje. Absoluut. En dat zou zeker wel jaren. Lydia Annema zit je mooi in de studio. En dat is de oude tijd. Een soort in de media wist. Om daar te praten over kanker, dood en rouw. Nou. En toen ik het onderwerp vaststelde, zei ik, dit is een programma waar we hebben ook al praten kennen. En dit jet ik met leven. En volgens mij, hoeveel mensen krijgen eigenlijk zo'n kanker te krijgen in Nederland? Ja. Ja. Oh, we dat even. Er is nou in de studio. Ben ik er? Ja. Ian op het waar, zou je ja, 1 op de 12. Ja, ja. Je moet je voorstellen. Ongelooflijk, dus, hè? Ja. Door jezelf, in je familie is het echt, heftig. Hè, dat we het zo stellen. Ja. Dat is al begonnen, maar die zelf en maar in die mem, moest daar wat over vertellen? Ja, nou eigenlijk is kanker een reden triet in mijn leven, helaas. Inderdaad, ik ben zelf ziek geweest, dus mem die is er al overleden. En ik mijn zus is kwartlien er al overleden. En dat had, dan is het een iets wat altijd wel, in je leven is. En ik had er eigenlijk altijd hele mooie dingen om koppelen. Want het is natuurlijk heel verdrietig. Maar ik had toch, de kist er kracht uit helje. Of, misschien wel mensen me helpen. Dus ik haal tol weer een stichting, Leef. En daar hebben we altijd hele mooie leefdagen voor georganiseerd. En dingen voor het goede doel. En dit jaar hebben we het correct even een oorzaak gepakt. Nou, even naar dat Leef. Wat leefdagen? Wat is dat voor de luisteraar? De leefdagen die houden in dat wij... van BAM en kanker, dat we de eerste opzet. En later hebben we het ook voor volwassenen die kanker of gewoon heen. En het gezin eromheen. Dus ik woon net alleen nog de patiënt, naar voren helemaal. Maar ik het hele gezin, want die gaan natuurlijk er ook een heel prettig mee te maken. En daar hebben we leefdagen voor georganiseerd. En dat we dagen vol plezier, mooie momenten, eten en drinken. Maar de hoofdmoot wie een fotoshoot. Maar het hele gezin. Dus de band die willen mooi maken. Hier make-up, kleren. En een mooie fotoshoot, want ik ben fotograaf van beroep. Dus ik kreeg ze van foto's, maar dat weet ik toevallig dan. Hè? Maar die hoofdberoep is eigenlijk fotograaf. Hè? Klopt. Ja. Dus een mooie shoot. Ja, en dat hebben we eigenlijk jarenlang dienen. Dat weer een mooie combi met mijn werk. En ik die prutte ben fotografie. Dus zei je dat eigenlijk begon. En dat vond ik heel mooi om te doen, om wat waarom te doen voor de mensen die ook in zo'n situatie zitten. En dat is eigenlijk altijd zo gang. En Perilien in coronatijd koort natuurlijk net, hebben een orenactie opzetten. En 2 jaar geleden hebben we een wandeling van het goede doel doen, omdat mijn zus toen al ziek weer. Ja. En toen bestond de stichting Sienier. Maar toen heb ik gezegd, het is geen tijd voor een feestje nou, omdat we er weer middenin zitten. En toen hebben we een wandeling georganiseerd van het goede doel en Jilt op Hellen. Oké, en dat is nou ook de nieuwe farm die koersen, hè? Of? Nee. Dit hier, mijn zus is overleden in augustus. En toen kreeg ik het idee eigenlijk om een podcast te maken over dit onderwerp. Om inderdaad, het is een onderwerp wat bijna iedereen wil mij te maken had. En ik word bespreekbaarder maken dan dat het is. Ja, en hoe doe je dat dan? Want meesten... ik ben zelf ook ervaringsdeskundige. Vooral ik mensen die toch maar een bootje om je heen rennen. Of heel gauw weer over wat oors beginnen dan. Hè? Hoe maken ze dit nou bespreekbaar? Nou, ik ga kozen voor 3 mensen die ik al koer. Om die met mij te nemen in een wandeling. Ik wil het net in een studio doen, want dan mag ik ook onzien en wordt het gesprek misschien wel moeilijker. Ik dacht, we moeten de natuur in. En dan relaxed wat, ontspanst wat. Hoe is het ook net on te zien tijdens de wandeling. En zo hebben we de gesprekken fastlijn. En dat hebben we fastlijn in geluid en beeld. Dus het zijn wel mensen die ik al koer. Dus ik wist een beetje van, daar kan ik een mooi gesprek mee voeren. Ik mij ze alles vregen. Ja. En 3 verschillende verhalen. Dat vond ik ook wel belangrijk. En waar is dat niet? Op de Schelling. De Schelling. Ik nog een speciaal paard volgens mij. We hadden de Walk of Grief. Die is hier per maand lien op het eiland. Die hebben we deels pakt. Net helemaal, want het is een hele lange tocht die de dwankist. Maar wie had dat wel meegenomen in ons concept, ja. En dan begreep ik dat Stol eigenlijk nummer of jou wist. Klopt, ik ben het 4e. En wie heeft hij interviewd dan? Nou, we hebben een hele mooie filmploeg mee. Die had echt fantastisch dingen. En een van die filmploeg die had me interviewd.
En nou, dus zoals de filmploeg, podcast, heeft er middelen voor? Of het staat iedereen eigenlijk van, dit heb is ik, zo mooi, dit geven we doen? Of, Ja, ik ga een oproep doen op social media van, ik ben dit en dit van plan. Weet iemand, een filmploeg die me helpen kan je mij. Dus die en geluid en beeld opnemen kan, eigenlijk niet een keer. Nou, en Sab heb in contact kwam met deze meisken. En die haar dus heel mooi begeleid. En die, nou, precies de sfeer die ik deel is voor tijdens het gesprek en de beelden natuurlijk. Op het eiland vond ik heel belangrijk. Die had Ja. het heel mooi voor ons dienen. goh. Hey, en, Ja. en als het nou heeft, dus zoals ik reed het triet in mijn leven, hè? Reed het triet in de verhaal. Ik een reed het triet? Ja, dat is natuurlijk echt kanker en rouw. Dat is natuurlijk ook het onderwerp van de gesprekken. En ook is merken als bij elkaar komt, de gasten die ik mij hier, die konden elkaar net. Maar ook is merken dat er een factor is wat het bindt. En dat is natuurlijk de ziekte en het verlies. Ja, En dat is dan in zo'n weekend, we zijn een heel weekend op het eiland, wie dat echt dus de reden triet. En dat kan heel heftig wezen, want het onderwerp is natuurlijk het onderwerp. Maar het werkt wel heel erg helend en heel mooi eigenlijk, om dit zat te doen met z'n allen. en ik zie er van, ieder door het oors, hè? Maar Ja. door ziekest de gist naar buiten ta, heeft ik meestal niet naar binnen ta, of hè? Ja. Het spirituele, of ik een vriendin die zei, ik ging in roze knoopjesmachine of roze stofzuigers of weet ik wat. En dat de strijd. Ja. Wat is die advies aan mensen als die in de rouw komen? Ja, want het is rouw misschien over de gezondheid, ken ik hè. Dus Ja, hoe er staat zijn die- natuurlijk verschillende soorten rouw. Ja. Ja. Nou ja, ik denk dat iedereen het inderdaad oors doet. Dus ik ga net echt een advies. Maar ik denk wel dat het helpen kan. Dat is erop raast. En dat is die iepen stelst. En natuurlijk net iedereen wil dat. En net iedereen kan het ontvangen misschien. Maar er zijn altijd mensen die wel die begrijpen of die het snappen. Het kan heel eenzaam voelen. Dat viel ik zo. Maar ik verneem ook dat er echt wel mensen binnen die heel dichtbij me staan in dat gevoel. En als die mensen opziek is, ja, dan kan het die heel erg helpen. En dat gaat natuurlijk op een deel, hè. Dat kan het elke dag goed gaan. Dat is die elke dag krachtig voelt. Nee. Maar dat je het ook weer bij rouw. En oorsom voor mensen die te krijgen, maar iemand die het kanker heeft of iemand verleend heeft of wat dan ook. Maar heeft er een jongen. Want de meesten ken ik hele domme dingen zeggen. Ja, dat klopt. Ja, en ik denk dat dat ik een beetje bloot, maar ik probeer dat ik wel los te laten. Want iemand die het nog nooit meemaken had, die weet ook net hoe het is. Nee. Dus dat kun ze echt net kwalijk nemen, denk ik. Maar ik denk dat het heel dicht, probeer je maar heel dicht bij jezelf te blijven hierin. En Ja. wat goed voelt voor die. Ja, door ik te zeggen, zoals ik kost die meesten nou even net. Jawel. Ja, maar du merkst ook, dat is ook een dingetje waarom ik nou die podcast ik maak ha. Mensen gaan heel gauw terug hun eigen leven en dat is logisch. En we matten ook terug, ik mat ook terug, maar denk er ook eens aan na een jaar of een jaar of misschien wel na een periode van vreeg je dan ook nog eens van hoe is het eigenlijk met hem of met hij? Ja. En dat vind ik wel heel moeilijk, dat stukje. Ja. Kan ik die vraag stellen? Hoe is het met je? Ja, nou op en del. Ik doe mijn best, dus ik altijd zijn meesken. Die ene dag het goed horen, die net. En het gemis wordt steeds groter. Ja. En hoe gaat dit verder? Hoe herster ik de beste ondernemer? Ja, nou de ideeën binnen wel. Maar ik merk echt dat dit best wel heftig was had. Hè. Dat is best wel intens om dit te maken. Het is heel mooi. We krijgen hele mooie reacties. Echt fantastisch. Dus het is ook wel een stukje helend west van mezelf en van mijn gasten ook wel. Maar het is ook wel heel intens. Dus ik ben ook wel warrig, merk ik, naar alles. Dus eerst even rust. En de ideeën die er binnen, ik hoop dat die komen. En dat had echt wel meer met kanker en rouw te maken. En ik hoop je wel meer mee te doen in de toekomst. Ja. Ja. De meesten krijgen maar te krijgen. Vast in hun leven. Hè? 1 op het 2, de 6 het krijg al. Als ze wat meer weten willen, dan even googlen op Lydia Annema. Lydia met Y. Hè? Ja, Dus dan, klopt. en dan komt het wat te vast kind. De podcast is zeer beluisterenswaardig. Dus even een tip. En blij dat het even je wierst. Ja, dankjewel. Dank je.